In totaal bijna 300 scholieren namen zaterdag deel aan de 42e vlakwatercross. Om 11:30 was het na een swingende opwarming in de tent de eerste start voor de basisschoolleerlingen van 11 en 12 jaar. Het was toen nog lekker rustig bij het parcours, waar een bleek zonnetje de vroege bezoekers welkom heette. We hebben hier ook wel eens gestaan met sneeuw en gladheid. Wat is nou het beste weer om deze sport te bedrijven? Ja, dit is in feite nu, met een graad of 6, 7 is eigenlijk het meest ideale weer. Geen wind. Overigens, we hebben dit jaar dan gelukkig geen sneeuw. Maar we zijn wel vorige week donderdag verrast met die storm. En dat we hebben nog 2 dagen moeten werken om alle omgevallen bomen, takken en takjes op te ruimen. Dat was wel een verrassing. Na 3 rondjes kwam de eerste winnares van de dag met ruime voorsprong over de finish. En ben je moe nou? Ja, wel een beetje, maar het gaat wel. En hoeveel afstand heb je nou gelopen? 1 kilometer 50 volgens mij, meter. En 1050 meter was niet alleen de afstand voor de meiden, maar ook voor de jongens uit groep 7 en 8. Overigens een leeftijdsgroep waarvan het aantal deelnemers wat achter lijkt te lopen bij de andere groepen. Het is inderdaad een tendens, dat zie je dus ook in de pupillenatletiek. Die loopt heel erg goed en dat zijn dus de jongere groepen. Zo gauw als ze dus zeg maar 10, 11, 12 jaar worden, dan wordt het minder. Ofschoon moet ik zeggen, bij de baanatletiek hebben we net in die groep op dit moment eigenlijk best een grote groep. Een veel grotere groep als dat we jaren hebben gehad. Dus het is dan wat hier betreft niet helemaal een afspeling daarvan van de baanatletiek. Maar misschien dat in een bos lopen dat iets meer vrees oproept, iets zwaarder is als op de baan. Dat kan me wel voorstellen. Dat het ook voor de getrainde scholieren een pittige cross was, bleek wel bij de finish van de jongens. Julian, hoe voel je je nou? Goed. Had je getraind voor deze wedstrijd? Ja, Hoe heb je getraind? gewoon heel veel rondjes rennen om de atletiekbaan. Hoe oud ben je? 11, En op welke school zit je? Koningshof. Ga je volgend jaar weer meedoen? Ja. Later die middag werd het nog veel drukker en ogenschijnlijk heeft het evenement geen last van de vele vastelovendactiviteiten in hetzelfde weekend. Maar is dat ook zo? Ik denk met de jeugd dat dat wel scheelt. Maar bij de volwassenen is het aantal inschrijvingen denk ik weer net als vorig jaar. Dus eigenlijk nog geen reden om een verklede carnavalsloop in te stellen? Dat zou op zich best een leuk idee zijn. En een leuk idee zou ook zijn als Prins Carnaval achter de présence geeft. Misschien dat we een prinsenloop zouden kunnen gaan organiseren. Wie weet. De 82, Marijn Mat, die aan de kop kwam en nu er nog een spring te stokken is het.